Minus. De Sint en Piet zijn aan het varen op zee, tot Piet iets opmerkt. Hé, kijk, er komen donkere wolken. We moeten vaart zetten. Ondertussen stal de meeuw een tennisracket. Sint, er vallen cadeautjes uit de boot. Oh nee, we moeten terug. De Sint, Piet en Gert geven naar draaien. Mag ik uw staf gebruiken, Sint? Ja, tuurlijk. Het lukt Piet niet, tot Piet een superidee krijgt. Laten we de meeuw gebruiken. Het lukt de meeuw en ze varen weer weg. En